Zweling was een bescheiden, zeer bescheiden mens. Maar een groot muzikus met een groot vakmanschap. Het mooie van Zweling zingen is dat je bewust bent, terwijl jij zingt, dat er altijd iets te horen is wat met jouw partij te maken heeft. Natuurverschijnselen, regen en onweer, en dat beeldt hij ook uit. Dan kun je, het gaat over lage en hogere liggingen en zo. Dat wordt allemaal in zijn muziek verwerkt. Al die symboliek, daar moet je bij Zweling altijd op bedacht zijn. En als we het er toch over hebben, dan ligt daar ook meteen een link naar de grote Johann Sebastian Bach. Bij Bach zie je een soortgelijke perfectie en onaanvechtbaarheid als Zweling. Tijdens het festival in Utrecht gaan we 3 programma's uitvoeren die allemaal geformeerd zijn rond de componist van dit jaar, Zweling, met uitstapjes naar Italië, Gabrieli, die ook herdacht wordt in dit jaar, en naar vooral Johann Sebastian Bach. Ik denk als de mensen al die 3 programma's bezoeken, dat ze behoorlijk ingevoerd zijn in het wezen van Zweling.